Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. We zijn bij de Consejo Supremo Electoral Curaçao, de electorale raad. En we hebben een gesprek met Cheryl Losiabar van deze raad, die uitlegt wat er allemaal gaat gebeuren op 23 januari. Dan kunnen alle partijen die dat willen hun kandidaatlijst inleveren. Zoals bekend, de verkiezingen kent vele belangrijke data. Er zijn al enkele geweest, onder meer het bepalen van het aantal stemgerechtigden op Curaçao. Dat zijn er meer dan 111.000. Maar nu is het belangrijk om te kijken welke partijen allemaal mee gaan doen. Kijk naar het interview met Cheryl Losiabar. Eerstvolgende belangrijke data is nu 23 januari. Ja. Dat is dan op een donderdag en tussen 9 uur en 4 uur 's middags mogen alle, en of niet mogen, moeten alle partijen die eigenlijk willen meedoen met de verkiezing hun lijsten komen inleveren. Ja. Het is alleen maar die dag, dus geen enkele dag niet eerder. Ervoor, niet daarna. Niet ervoor, niet daarna. Dus alleen die dag mag je dat doen. En dan ook, heel belangrijk om te weten, tussen 9 en 4. Ja. Dus 5 uur, niet 8 uur, absoluut ook niet. Dus dat zijn dan de regels die in de landsverordening staat geschreven. Ja. En tot nu toe hebben we 17, het is niet zozeer dat we zeker weten dat het 17 worden. Het zijn dan zeg maar indicaties. Ja. Ja, 17 partijen hebben aangegeven dat ze dat willen doen, de 23ste. Dus dus uiteindelijk weten we zeker de 23ste wat wel gaat en wat niet. Ja. Dus pas daarna weten we zeker om hoeveel partijen het gaat en hoeveel partijen niet. Dus in het verleden hebben we gezien dat op die dag zelf komen partijen aan, dus die niet van tevoren hebben aangekondigd. En ook hebben we ook in het verleden gezien dat de partijen die wel aangeven, toch niet komen opdagen. Dus van alles nog wat kan gebeuren. Dus de 23ste is wel een heel belangrijke dag, want dan weten we precies hoeveel partijen eigenlijk willen meedoen aan de verkiezing van 21 maart 2025. Maar dat mag dus. Dus je mag meedoen aan een partij zonder dat je het van tevoren gemeld hebt. Maar als je precies op die datum komt en je hebt een lijst met namen en je zegt ik wil meedoen aan de verkiezingen, dan kun je meedoen aan de verkiezingen. Ja en nee. Ja, in principe wel, maar er zijn heel veel voorwaarden. Dus de voorwaarden moet je wel, dus op een gegeven moment, je kan niet op gewoon een blanco papier. Niet 's ochtends vroeg denken van. Dat zou ook kunnen, maar dan moet je wel de officiële papieren van de electorale raad krijgen. Ja. Dus als je die papieren niet hebt, dus je kan op een gewoon A4 papier dan zeggen van oké, dit zijn mijn kandidaten, dat kan niet ingeleverd worden. Dus het zijn dan belangrijke papieren, dus alleen officiële papieren van ons. Die krijg je en op die papieren mag je dan de kandidatenlijst maken en dat moet je dan inleveren. En ook nog met een aantal dingen. Je moet dan zeg maar, we moeten dan ook kijken of de mensen die dan op de kandidatenlijst kiesgerechtigd zijn, ja of nee. Of ze dan daadwerkelijk zichzelf hebben opgegeven om. Dat niet. Dat je je buurman opgeeft zonder dat hij het weet. Nee, dat gebeurt niet. Dus dat soort dingen mogen niet. En ook als een partij op dit moment geen zetel heeft in de Staten, die moet dan ook nog een retributie betalen bij de ontvanger. Daar heb je dan ook een kwitantie voor nodig. En sowieso, dus de eerste nummer 1 op een lijst, die moet dan ook een pasfoto hebben ingediend. Dus er zijn een aantal dingen die daadwerkelijk aanwezig moeten zijn. Dus je kan op de dag komen, maar dan heb je wel alles nodig die je nodig hebt. Ja. Dus zonder, dan is eigenlijk per definitie zo'n lijst al ongeldig. Maar dat gebeurt dan in een ander proces of een ander moment, dat we dan daadwerkelijk gaan zeggen van oké, al deze partijen hebben het en of hebben het niet. En dus deze partijen gaan verder met de verkiezing, ja of nee. En er zijn ook partijen die de intentie hebben om zich aan te melden, maar vanwege allerlei redenen uiteindelijk dat toch niet doen. Ja, precies. Dus dat hebben we ook altijd meegemaakt. Ja. En dus waarschijnlijk kan dat ook nu het geval zijn. Dus daarom zeg ik van, de 17 die we nu hebben aangegeven zijn alleen maar indicaties. Maar daadwerkelijk, wij krijgen ook, en de bevolking krijgt ook daadwerkelijk te weten, 23e, om hoeveel partijen het gaat. Dus 23 januari, zeg maar rond 5 uur, nee, iets eerder, dus nou in principe
officieel, we zenden dat allemaal uit. Dus rond 4:15 weten we allemaal om hoeveel partijen het gaat. En hopelijk dan ook dus wie de partijleiders zijn en dat soort dingen. Want die informatie hebben wij op dit moment ook niet. Nee. Dus we hebben wel een aantal namen van partijen, maar wie achter zit, partijleiders en dat soort informatie, dat weten we ook allemaal niet. Jullie zitten nu aan de Scharloweg, mooi gebouw. Dat betekent dat de partijen, soms met heel veel aanhangers, hier naartoe komen gaan. Er is een heel schema gemaakt, vlaggen buiten enzovoort. Het is eigenlijk bijna een soort carnaval wat er gaat gebeuren. Een hele kleine. Een hele kleine, maar heel leuk. Ja, inderdaad. Dus dat gaat, ik hoop dat het echt heel leuk gaat worden. Dus wij zijn ook dus al de voorbereidingen die we treffen, dus het zijn daar ook op gericht. Dus in het kader van openbare orde, alles wat gedaan moet worden. Dus dat zijn dingen die ook dan, dat zijn dan zeg maar achterliggende, zeg maar, werkzaamheden die geregeld moeten worden in het kader van verkiezingen. Ja, inderdaad. Dus Scharloweg, een gedeelte van Scharloweg, die wordt dan afgesloten, zodat de partijen hier kunnen komen en dan naar binnen en dan hun lijsten inleveren. En dus dat proces moet dan zo ordelijk mogelijk gebeuren. Dus dat is gewoon heel belangrijk. Ook voor alle mensen die dan meekomen, gedragen en dan gewoon opletten. Dus het is een samenkomst van iedereen. En net als de gouverneur dat heeft gezegd, dus het feest van de democratie. Ja. Dus laten we dat ook gewoon mooi maken en mooi houden. Dat is gewoon heel belangrijk.